Dom, hè? Heel goed. Gabriel. Hij is ook te zien. Oh, dat is een meneer aan de overkant, die is aan het vegen, dat is de buurman. Nou, we weten nu dat Hé, ga eens van die tafel Razem af. is samen. Nee, hoor je dan maar. Razem. Die staat op de stoel. Razem. Ja, dat klemt op de tweede, hè? Razem. Ja, klopt. Eigenlijk met dubbel A, dat is samen. Wij zijn hier samen en hier is Toetai. Oma Lidie staat. Toetai is hier. Ja, Hier zijn we samen. En Swinja is Zwijn. ja. Haha, dat is niet zo moeilijk. Wat is dat? Oh, En Noza is neus. wat Tak. betekent ja graag op? Hier stop je. Tak is ja. Ja. En Jak is Graag. raar. Takjak. Takjak ja. Oh ja, takjak ja, zeg je ook. Haha, ik had jou wel door hoor. Dat maakt niet zo druk. Gerard, Ja, moeder. Hij kan niet zo goed tegen. Nee, gaan we naar buiten hoor. ik heb mijn pilletjes niet gehad, kan ze niet vinden. Nee. Buiten moeten jullie donderjagen hoor jongens. Nee, jullie moeten buiten. Takjak. Dat moest ik vroeger ook altijd van mijn moeder. Ja, graag, zeg je dan, hè? Gaan we donder jagen, ja, in huis. Takjak. En je moeder. Takjak. Leuk is dat, hè, Paul? Ger, ga Ja, hè? jagen bij je eigen moeder.